En dat gaat over een toneelstuk wat op 4 mei opgevierd wordt. En 1 acter. Ja. En dat zit in een heel mooi programma met ik muziek van de basisschoolband. Dus iedereen doet in het dorp. Maar je bent altijd een heel, ja, ik moest zeggen, fanatieke dorp, of net? Nou, het is wel actief, ja, dat klopt. Ja. En ik kan geen kleesters praten, dus dat wordt hem net. Nee, maar dat hoeft ook niet, hè? nee, hè? Maar Gerkes kleester Stroobos, zou ik het zeggen? Ja, hè? Ja, het is een 12 dorp. Ja. Ja, nou, en we hier zitten Anneke Kuipers en Aukje Posma. Ja. En je speel je een rol in het stuk. Ja, dat klopt. Ja. Vertel er dus wat meer over. Nou, het stuk is, dat stand kwam verleden jaar al. Het is een jubileum met de bevrijding. En waar we eigenlijk met onze gewone 4 mei herdenking iets speciaals doen. En misschien zou dan fijn wezen om een soort van acter te proberen te programmeren in het programma van Sajan. Want het is natuurlijk maar, het staat al op tijd en het is maar heel even. En we hadden eerst al eens iets die mij een kaart uit Westerbork en eens een keer een film. En nou ja, we zijn nooit speciaal, dus nu hebben we een acter doen. Nou, hebben we geprobeerd om daar iets van te vinden. En we zitten beide op de toneelvereniging Nijbegin van Koostentille. Ik zoek het echt zin, want het begint net samen. Ja, dus nee, klopt. zo is Ja. het ontstaan. Ja. En ik zei, nou, ze was vregen dat Jelle Becker, maar onze regisseur, iets lezen had. Hè, wat geschikt is van bijvoorbeeld Trein Vrouwen of zo, iets, een liedse groep, omdat het vlug maakt. En nou, hij had even zien en hij zei van, ook haal wat. En toen hier er zelf iets skreun, voor u speciaal. En Anneke, wat gaat het oer of kist dat net te volgen? Nou ja, we wilden het ook net al volop Nee, vertellen, nee. maar het is net een toneelstuk. Het is meer een soort van oorlogsdrama, steeds maar. Het had de naam van een wrede deer. Het eindigt dus ook heel dramatisch. Dus, en ja. de meesten in Den Haag. daarna is er naar de bedenking van de Oké, ja, dus de ik 12 ga minuten wel stilte. helemaal in de klopt. sfeer Ja, die klopt. kant uit. Ja, Bedust. daarna dan gaan ze naar het monument en dan gaan ze de 12 minuten stilte. Dus de gardinen gaan dicht en dan gaan de meesten gaan voort. Ja. Dus Oh. het is wel Ik ken heftig. al piekenvel Ja. en ik weet nog niks. Ja, Hè? nee, Dus, klopt. Het is wel heftig. Het is wel heftig inderdaad. Klopt. Ja. Ja. Dus je speelt met je draaien, de bedraaien vooral. Ja. Nou, je wilde via net te volgen, dat snap ik, want het is Ja. ik een eenacter, Ja. dus het is ik een. Maar in de taal die ik daarna het is nou 80 hier, leeft het een beetje in het dorp voor je? Ja, zeker wel. Ja, zeker. Ja. Het hele weekend hebben we in teken van de bevrijding. Op 3 mei in plaats van op 4 mei hebben we op het feestterrein een compleet kampement. Wat helemaal maken is toch het museum, het mobiel museum Mobiel, van familie Faber uit Gerkesklooster. Die hadden daar legertenten en een complete museumuitrusting ja, gaan ze klopt. daar staan. Mijn mensen kunnen je bezien. Er is een rondleiding van de 54 plus en eten en er is live muziek. Ja. De meetjes en 4 mei hebben ze nog een liedse Een soort afsluiting nog. viering, zeg maar. met Klaas van der Schuit, historicus van het dorp, die dan nog de meesten even meeneemt naar het verleden en een bakje koffie. En, Dus u siebe, zeg maar. Nou ja, Ja, dat. die houden we Ja, wel zo. ja. Ja, die houden we wel zo. Het had Ja. een hele interessante verhaal over de Bregen. Ja, Oh, ja. Die Saad Burgum een Bregen verhaal had ze dat eigenlijk. Ja, vertel zeker me weten. wat. Ik ben aan de andere kant van de bregen, dus... Ja. Ja, je hebt zeker ik een verhaal. Ja, die bereiden. En dat stuk is speciaal dus van hem schreeuwen. Ja, Dat is dan ja. eigenlijk wel weer hartstikke mooi van jou dat Ja. hij dat Ja. dan doet. Ja, zeker. Hij regisseert het en hij speelt het normaal bij ik mij in de toneelvereniging, maar hij had zijn ik wilde daar graag om mij werken en Dikkie Lumstra en Anneke en ik spelen dan de vrouwen, een mem met 2 dochters in de hongerwinter. En mem is ziek thuis en dan moeten wij eigenlijk zo'n beetje om haar omsjen en dat speelde ze gewoon heel iets wenkjemmerke in de bed, staylight mem. En, de wat- meesten moet maar komen. Ja. En wat betekent het voor hem om, na 80 hier, om dit soort dingen te doen? Wat betekent eigenlijk oorlog of bevrijding? Nou, we gaan gelukkig zelf dat meemaken, maar wie wil dat wel trouw aan? Hè? Wie vindt het wel belangrijk dat we het verhaal nog wel gaande gaat, zeg maar, dat we dat wel trouw aan kunnen. Ik ons ben en de band in het dorp. Ja. Dat vind ik wel heel belangrijk dat ze daar wat van mij krijgen. Nou, en terug een toneelstuk, kist het zichtbaar meidje. En ben ik gewend om visueel dingen mee te maken. En als het echt uitspelen kist, drama, om zo maar te zeggen, is heel wat oors dan wat we oors altijd spelen. Denk ik dat zo'n thema heel erg oerkomt, echt bij de jeugd. Ja. En kun je meestal de Sahine? Ja, Hoe ja. hoe Ja, werkt ja. dat? Het is in het Ja. dorpshuis. Ja, iedereen om Katier Roussan en
tot om 8 uur en dan mij naar het monument. En dan weer waarom eventueel weer van een bakje koffie. Ja. Na die tijd. Omdat het het Even wat bekomen. dramatisch is. Ja. Even Nou ja, bekomen, dat. ja, Ja, dat. dus eigenlijk, het zit wel op tijd. Hè? Maar Ja. we zullen het beginnen en dat we meestal wel de tijd krijgen om nog naar het monument te rennen van die 2 minuten stilte. Ja. Dus Ja. hè, zodra het de ding is, dan gaan de dwaren niet op, maar dan kennen meesten dat is vlakbij. Maar En de muziek en zo, dat is dan bij het monument? Ja, of, klopt. Ja. Want Ja. ik open ensemble Ja. zeg ik. Ja. klopt. Ja, Ja. ik tijdens de viering ook, dat ook. Maar om ook de gatjes wat op te vullen en een beetje sfeer te aan dat de mensen binnenkomen. Ja. En ik denk dat de jeugd ik komt. Nou, er is een deel van de basisscholen die dus volgens mij een gedicht of Ja. zo voorlezen zullen. Ja. Dus die Ja. binnen er sowieso al. En ja, daar ben ik wel ouders die er bij mij nemen. Hm. Hè, ik zei van de week, dat zijn ook een keer van... ik hoop wel dat er ouders binnen die dat ik mij erbij bepraten van. Er gebeurt iets en het is een drama. Dus het is net holla die het is leuk. Nee. Maar dat het wel intens is, zeg Ja. maar. Dat het Je net komt wel samen binnen. iets is. Het komt wel binnen. Ja. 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 Nou ja, het valt me hier in Burgermot wel op dat bij de betekent dat een heel soort jongeren volbij zijn. Ja. Squal en ik, dat doen ze met, ja, maar goed, die hadden dan een functie erbij. Hè? Ja. Maar ik zag dat steeds vaker dat ik jonge gezinnen met hun band langskomen. Ik denk, Ja. dat is een goede, zeker in deze tijd. Klopt. Ja, Ja, zo een vind paar ik weken geleden hadden ze bij Blauw Verlaat, hadden ze Ja. dus kwalijk mij gewoon. Dus ja, dat nemen ze wel al in mij. Ja. Dus Ja. het is wel heel bijzonder dat ze erbij niet betrekken. Ja, de oren erheen al. Ja. Hè? Het uitlezen wat er Ja, gebeurt en klopt. Ja. wat ze verwachten kennen en wat wij ook belangrijk vinden. Ja. Ja, maar dan had ze dat van het Oorlogsmuseum van Fabers, Ja. hebben die gaan ook naar Squalent aan. Dan gaan ze het hele spul, stallen ze er dan uit. Ja. Dat ze in Stiens geweest ben, dan gaan ze de hele boel gaan ze eruit gewoon. Nou, dan vertellen ze van alles van wat ze mij naam hebben, wat er al in de oorlog broekt wordt. Ja, het voertuig nemen ze mij, Ja. de meiden bij mij in het Ja. voertuig, Ja. mij rieten. Ja. Nou. Ja. En binnen er Ik zaken weet bij die spelen in Gekkerskleed de Stroboys die jullie leren kennen? Of? Nee, volgens mij net echt Nee. Nee. daadwerkelijk daarvan. Nee. Nee, het is een algemeen wereldmuseum. Ja, klopt. zo. Ja. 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 Oké. Ja. Nou, dames, wanneer wie het? Ga je wel? Jouw maai, Ja, ja. maar Ja, 2 mei eerst al die festiviteiten. Wil jij natuurlijk. daar saffel inderdaad? Ja, dat snappen we. Ja. Sorry, Luc. Ja. Sorry, Luc. Van 3 tot en met 5. Ja. Draai tot en met vis, hè? Ja. Je wilt Ja. er meer te meer. Fjouwer is Ja. dit en 3 is het feest. Oké. Ja, en Ja, mensen dus- kunnen altijd even zien op de website. Ja, Ja, klopt. zeker. Ja. Hè, Ja, ja, dus slags.nl. in de aankondiging staat het toneelstuk, maar dat is net een toneelstuk. Dat meest net verwacht van, we krijgen een 3-acter van. Een oud voorprogramma, het is net nou. Maar Het ze is- kunnen ook wel bedenken dat je die er zo'n binnenrennen, dat Precies, je ja. achterhoede Ja, dan, ja, hè, ja. dat zal wel klaar We komen. hebben wel even benadrukken dat Ja. het een oorlogsdrama is en dat het net een. Ja, dus van Klucht het is. Dwarpshuis, de Reobot, Ja. die hem dan naar tweelingbeeld. Ja, Ja. klopt. En daar is een kranslegging en Ja. nog muziek en Ja. eventueel nooit die nog even een bakje koffie. Zij is precies. We wensen je toch succes. Nou, Dank dank u je wel. wel.